Ja, Jorrit Bergsma. Wie er een mooiere climax denkbaar naar dit World Cup weekend? Nee, ja, ik net. Eerst al een herder die alle afstanden has wint. Die ze riet. Ja, daar kon ik net achterlopen natuurlijk. Dus ja, mooi. Dit wie ik het plan dat ik zo viert rieden op de koers hutmaatje. En dan, ja, dan rek je alleen een viert en dan ja, maar je huis te rieden en dan win je. Dat is ja, fantastisch. Ja, want dat is natuurlijk een spannend moment. Want hoe reageert de groep achter jou? Dat wist ook net. Toen Nee. bist er vol in blaast. Ja, de eerste sprint, daar ging ze altijd wel aardig vol voor. Dus die ging ik naar een afwachten. En daarna ben ik ja, vol teruggegaan. En ja, er was even een vertwijfeling. En ja, ze liet me rijden. En ja, ik dacht, maar gas erop. En ja, ze wachten te lang. Ja, en die ploegmaat Arjen Stroetinga die ziet natuurlijk prachtig in die tweede groep. Mooi in die bus, alles wordt uit te remmen. En die reactie die kwam maar net, hè? Nee, nou ja, ik had het voor de rest net zien hoe ze, maar het bleef wel aardig stil achter me. En het gat die bleef hem geen mooi groeien en op het laatste bleef hij mooi gelijk. Dus ja, het waren net aan. Ik had wel dat die Kariaan nog wel wat proberen hebben, maar dat zet ik geen soorten onder die ik. En ja, ik wil vuur bouwen. Nou is van die bekend dat je het lang volhouden kunst. Maar ja, dit is in verhouding van die een kwart afstand. En die laatste rondjes, toen kroepte dat peloton toch weer naar die taal. Ja, ik wist dat ik een aardige voorsprong hier en dan hoef je net helemaal vol gas tot het einde. Dus we kregen wel een beetje ja, weer inhouden. Maar het weer, op zich is het nog steeds de reden, hè? Want eerst maar in gas slaan, dus dan moet even de gas er flink op. En dat, ja, dan komt je op het laatst ik wel een beetje in te staan. Dus vandaar dat ik een beetje waarom. Het publiek vond het geweldig, want de koers stond loerdjaren van Westo Weerst ergens op de baan. Ja, dit kon net mooiere afsluiting wijzen in Tialf. Nee, natuurlijk. Hier in Tialf ja, is natuurlijk het mooiste om te rijden, maar het publiek hier langs de kant. En ja, de Maastad hebben die hier nog net wonen. De Koreanen zijn oppermachtig. En ja, dan is het alleen maar mooi dat we hier in eigen huis wel ja, ook kunnen maken. Is dit een tactiek die vaker slag je kent? Ja, ik denk het wel. Ik en Arjen die rijden altijd in de marathon, dus we zijn ja, goed op elkaar inspelen. Dus we willen echt wat op elkaar hebben. En ja, voor mij weer gewoon, ja, ik moest gewoon verder rijden en een koers het maatje. En als het een sprint wordt, dan speel je de kaart Arjen en dan maakt hij het oude maatje. En ja, ik denk dat het wel een heel goede combinatie is. Het is haast net wachten tot uiteindelijk een Olympische Spelen time is, hè? Ja, zeker. En februari is de eerste keer is er een wereldtitel te verdienen op deze afstand. Dus ja, die eerst maar. En dan maar verder. Hartelijk gefeliciteerd. Dank je wel.